Als u net hebt ingeschakeld, we hebben twee geweldige dames. Ze zijn 90 jaar geworden gisteren. En ze vieren bij ons hier op deze woensdagavond. Janne en Marcella. En Isaura is niet de nanny van de dames. Maar zij is door de man opgegeven, Robert. Want ze heeft één grote wens. Zij wilde graag helium inhaleren. Waar komt dat dan vandaan dat je dat opeens wil? Vroeger eigenlijk, van in het begin al, dan deed je rare stemmetjes. Gelijk knabbel en babbel en al. Knabbel en babbel? Ja. Ja, die had ook zo'n heliumstemmetje, hè? Knabbel, babbel, knabbel, babbel, Ja. babbel, knabbel, knabbel, babbel. Hiawatha, ook een heel hoog stemmetje. En, Miek Wel heeft ook een heel hoog stemmetje. Kijk, waar het orkest onder leiding van Miek Wel, Niels. Dus nu gaan we dat doen, hè? Hebt u sowieso wel gerookt, Janne? Nee, nooit. Nooit gerookt? Nooit, Gebloot? Cocaïne? Nooit? Nee, ik moet geen sigaretten. Maar u hebt rare dingen. In het programma Hart van Vlaanderen hebben jullie rare dingen gedaan, hè? Daar hebben we ons best gedaan, Ons hè? best. Laten we even kijken hoe dat was. Wil je rechts of links? Pak dan een keer de rechter. Kom, sloop me op. Kom mijn tanden niet wat. Nee, dat is niet. Dat is geen moeite. Dat is toch gewoon om de knoppen te doen. Op haar hangen, hè? Dat is niveau. Ik moet me nog zo licht Dat is tegen. een patat, dat Ik kan toch niet meer doen? Ja. Nee, dat. En dan mijn spullen mannen Ga maar in plaats, ja. Nou, dan stel ik u een vraag en dan moet je antwoord geven. Dus ik doe dan een vraag stellen door helium in te ademen. Niet te veel, hè, want anders stort je neer. Dus, ik begin en dan moet u ook inademen en dan moet u mij antwoord geven. Ja. Dus ik stel de vraag. Hoe hebt u uw verjaardag gevierd? Ik moet dat vasthouden, hè? Ja, maar dan moet je openmaken zo. In uw mond doen, in uw mond doen. Loslaten, veel los. En inademen, loslaten, loslaten. Loslaten, inademen. En stop, en nu wat zeggen. Hoe gaat het? Slecht. Slecht. Voelt ze zich goed? Het is niks bij mij, zoiets, hè? U praat heel hoog, maar ik versta er geen reet van. Maar dat is wel... En nu Isaura? ja. Isaura. Wat heb je gisteren gedaan? Inademen, lekker goed inademen, hè? Nee, veel meer. Niet veel. Ja, je moet wel wat zeggen natuurlijk. Eén keer. Wat ga je morgen doen? Nee, je moet er eerst inblazen. En veel, lekker veel. Hoe meer je indoet, des te gekker het wordt. Ik ben morgen werken bij Oudergaan. Dat is goed, ja. Marcel, hè? Dan ga ik u een vraag stellen. Wat voor cadeautjes hebt u gekregen voor uw verjaardag? Nog niks voor de moment. Maar dat komt. Ja, maar dit wordt uitgezonden als u al jarig bent geweest. U moet nou iets verzinnen. Ja. Heb je niks gekregen voor uw verjaardag? Nog niet, maar dat komt, hè? ja, dat Want komt. het is zondag vandaag, hè? Nee, het is woensdag vandaag. Ja, het is woensdag. Pas op, Marcel, je raakt verslaafd aan dit ding, hè? Ja. Wil jij een liedje zingen voor de jarige tante? Ja, helium, kom op. Goed, inademen, moet je even, dat is jouw wens, hoor. Nee, ik heb... Nee, je hebt niet genoeg. Mond open. Mond open. Dit is veel te leuk. Mond open. Lang zal u leven. Lang zal ik Daar word je dol van. Was te veel? Nee, joh. Was te veel? Nee. Weet je wel. Nee. Als je meer dan 200 liter inneemt, dan ga je dood. Oh, oké. Maar dat valt mee, hoor. Dames, ik wil nog even u vragen. Ik begreep dat jullie weer bij elkaar wonen. En jullie zeiden, als we samen... We zijn samen geboren en we overlijden samen. Ja. Klopt dat, Marcel? Of was dat Jan? Ik ben Jan. Jan. Klopt dat, Jan? Dat jullie dat gezegd hebt? Ja, dat klopt. Dat Maar klopt. op een gegeven moment zal toch één van jullie twee als eerste gaan? Of hebben jullie daar een plannetje voor gemaakt?
planneke. Ja? Wie zou er graag samen sterven, hè? Ja, maar dat zou dan prachtig zijn als u gelijktijdig sterft. Maar dan moet de een aan de ander toch een klein beetje helpen met een kussen. Dat is wel moeilijk gaan, hè? Dat is dan heel moeilijk Nou, ik kan u helpen hoor, als u dat wil. Ik ben voor alles... Ja. Wij zijn van Manneke Paul, hebben hartstikke leuke ideeën. Ja, ja, Manneke Paul heeft een goed idee, hè? Bent u gezond van lijf en leden? Ja, tot weten toe, ja. Echt waar? U Echt waar. mag alles nog hebben? Ja. En wij Drankje? doen alles nog zelf. U woont echt zelfstandig? We Ja, doen ja. alles zelf, hè? Mijn keizer nog zelf en alles. Keuzen, wassen, streken, Wassen, streken, alles. alles. Ongelooflijk. Ja. Echt waar. Dat betekent dat u Isaura's hulp in de verzorging helemaal niet nodig heeft. Want Isaura is verzorgster, hè? Althans, Maar je moet een regelmatig leven hebben, hè? Ik kan het zo zeggen, hè? op tijd naar bed. Op Half tijd. 11. Alle vrijdag wel 4, hè? 11? Ja. Nooit later? Van tijd te weten. Het is niet wat programma dat zijn, hè? Ja, Als het ja, mooi ja. is, dan blijf ik. Oké. 7 uur op, hè? Alle dagen om 7 uur nog. Echt wel 's morgens? Ja. Wat laat? Feestdag, zondag, alle dagen. 7 Ja. uur op, hè? Oké, en dan het haar doen van elkaar? Nee, dat is niet erg, dat Dat daar. is u erg niet. Oh, en lekker douchen? Ja, dat Ja, wel. dat wel. Samen? Maar niet alle dagen, hè? Nee, Niet alle dagen? hè? Nee, alle douchen. dagen douchen Alle niet, kiezen, ja. hè. Maar hoe vaak douche je dan in de week? Zeg, alle dagen is het toch niet nodig, hè? Dat is niet nodig. Zover zijn we niet. Ja, alsjeblieft. Nee. Ik wens u een ontzettende fijne verjaardag toe. En ik had nog zoiets speciaals voor u meegenomen, ben ik helemaal vergeten. Iedereen wordt nu gek omdat ik nu heel snel... Ja, ik kan ook wel eens wat zeggen, Miek wel, maar je wilt het natuurlijk voor jezelf houden. Ik heb champagne gekocht. Hola. Speciale glaas champagne. Voor u een glaasje. Voor u een glaasje. Hou je van champagne? Oké. Moet je nog 1 keer blazen en zeggen, mag ik een glaasje champagne? Isaura, dat is 1 keer nog helium inhaleren en dan zeggen, mag ik een glaasje champagne? Ja. Pas als je het goed hoog zegt, krijg je van mij een glaasje champagne. Ik ben Mag ik zo... een glaasje champagne, alsjeblieft? Tuurlijk gedaan, Wolf. Dat is slank leven, hè? De champagne, dat is slank leven, hè? Dat is lang... Dat is lang Het lang geleden. leven. Ja, maar u zei wel tegen ons, u wil wel champagne, maar het moet geen bocht zijn. Het moet wel echte champagne zijn. Ja, geen kava, dat moet ik niet hebben, hè? Nee, Dat precies. niet. Hola. Oh, ik zie de reclame. Oh, laat Nee, het is een hele goeie. Het is echt een hele goeie. Het is al 90 jaar oud ook, deze champagne. Hola. Hola. Miguel, vang. Papa. Geef een hartelijk applaus voor onze dames Shanna, Marcella en Isaura. Heb een hele fijne verjaardag en alvast een klein drankje. En jij moet je man bedanken voor het helium. En u ziet er geweldig uit, dames. En we gunnen u nog heel veel leven, heel veel jaren in gezondheid en geluk toe. En heel fijn dat u even hier wilde komen. Ik hoop dat we samen mogen 100 jaar worden, maar dan een beetje blijven lekker met u zijn, hè? Dat gaan we doen. Zolang we ons zinnen hebben, hè? Zijn we Precies. gek. Als je knettergek wordt, dan moet je gewoon onder de zoden. Vind je wel niet? Precies. Geef een hartelijk applaus. Isaura en Jeanne en Marcel.